Hartelijk welkom bij Zeeuwse Zaken, onze wekelijkse talkshow vanuit het Schelde Theater in Terneuzen met een blik op de actualiteit, muziek en de stand van de Zeeuwse economie. Ja, zet een bakker, een boer en een molenaar bij elkaar en je hebt eigenlijk alle ingrediënten voor een prachtig streekproduct. Straks een reportage en een gesprek over de Zeeuwse vlegel. Maar mijn eerste gasten die aan tafel zitten hebben alles te maken met de Zeeuwse haven. Henk de Haas is van de Zeeland Port Promotion Council en belast met de organisatie van de Open Havendag die morgen gaat plaatsvinden in Vlissingen. En mijn andere gast is Jack Kloosterboer, ondernemer in die Zeeuwse haven. Fijn dat jullie er beide zijn. Meneer de Haas, wat trekt u nou zo aan in die haven? Het internationale karakter, de dynamiek en de mensen die samen die haven maken. De ondernemers, maar ook de lui die de schepen laden en lossen. Nou ja, dat heeft een bijzonder karakter en dat trekt mij bijzonder aan. Ja, meneer Kloosterboer, toch even de vraag aan de ondernemer die zelf actief is in die haven. Wordt u nou nog wel eens echt verrast dat u denkt, god, dat het bestaat hier? Ja, in de haven gebeuren altijd leuke dingen, elke dag opnieuw. Maar de investeringen die plaatsvinden door de diverse bedrijven en de activiteiten die plaatsvinden, die blijven je verrassen. We hebben vorige week een kraan gekocht van 1500 ton hefcapaciteit. Dat hadden wij ook nooit verwacht dat we dat zelf zouden doen. Maar het is gebeurd. En waar praten we dan over qua aankoopbedrag ongeveer? Veel. Veel. Er zitten heel veel nullen achter. Meer dan 6. Nee, 6. 6 nullen, oké. Goed. Nou, we gaan straks uitgebreid verder praten, met name ook over die Open Havendag en de Zeeuwse haven. Maar laten we eerst terugblikken op de belangrijkste Zeeuwse zaken van de afgelopen week. Zeeland is de veiligste provincie in ons land voor jongeren. Zo blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Jongeren zijn minder vaak slachtoffer van criminaliteit dan elders. Mooi nieuws. En als het misgaat kun je als jongere altijd de hulp inroepen van Robert Arnoudsen. Hij werd deze maand 2 keer eerste bij het NK schieten met historische wapens. Want Robert deinst nergens voor terug, toch Robert? Wat moet een historisch schutter absoluut niet doen? Zenuwachtig zijn. Weet u dat wel eens? Nu? Ja, zo'n interview is niet niets. Ook de diertjes in onze provincie hebben over hun veiligheid niet te klagen. Zo waakt Kobi bij de Mikke in Middelburg over 3 pasgeboren baby-ooievaars. Ik heb er 3 kleinkinderen bij. En hoe voelt dat? Ja, geweldig. Ik vind het echt helemaal geweldig. Nou Kobi, wacht maar tot de ooievaars gaan puberen. De steenuilen zijn ook al gelukkig, want zij hebben Peter Boulet. Peter ontfermt zich namelijk over deze beestjes. En de steenuilen zijn heel blij met Peter, getuige deze blik. En we blijven bij de beestjes. Mozaïekkunstenaar Wim Uilenbroek, What's in a Name en Miss Moza werken aan een groot fantasiebeest. Dat in Vlissingen op het Pablo Picassoplein moet komen te staan. Maar Wim, wat vind je er eigenlijk zelf van? Het lijkt gewoon nergens op. Ja, maar er zitten ook een paar voetballen hangen eronder ook. Nou, en daar mogen ook mensen over nadenken wat dat voor moet stellen straks. Kijk, dat waarderen wij zeer van Zeeuwse Zaken. Kunstenaars met zelfkennis. Wat gebeurt er verder deze week? De Europese Commissie begint een juridische procedure tegen Nederland vanwege de Hedwiegepolder. Vanwege de verslechtering van de Westerschelde. Morgen is in Vlissingen de Open Havendag. Ze verwachten zo'n 12.000 mensen en diverse bedrijven die normaal gesproken niet toegankelijk zijn, openen speciaal voor de gelegenheid hun deuren. Zo ook de firma Kloosterboer, het overslagbedrijf in Vlissingen, waar gewerkt wordt met fruit en sap. Veel sap. Het Nederlands Kamerkoor reist deze week door het land om op te treden. Bijvoorbeeld op een station in Vlissingen. En lokale koren worden uitgenodigd om mee te zingen. Het is een geweldige ervaring. Eigenlijk wil je graag met je stem meten. En nu mag je gewoon meezingen en dat is nog veel leuker. En wat gebeurt er als je vals zingt? Dan roepen wij de hulp in van Robert Arnoudsen. Ja goed, dat was onze weekoverzicht met heel veel dierennieuws in deze week. Maar ja, de lente is dan ook nog volop bezig en dan wordt altijd aan de voortplanting gedacht natuurlijk. Meneer de Haas, u bent van de Zeeland Port Promotion Council. We hebben morgen de Open Havendag in Vlissingen. Wat doet die council precies? Dat is een moeilijk woord. Ja, die verzorgt de promotie internationaal van de havens en de leden van onze stichting. En wat wij ook proberen is om, en daar heeft die Open Havendag een belangrijke rol in, proberen ook binnen Zeeland de aandacht te blijven vestigen op het belang van de havens voor welvaart en werkgelegenheid. Ja, want hoe groot is dat belang? Even een paar cijfers. Nou ja, er zijn cijfers die zeggen ongeveer 30.000 mensen in Zeeland zijn direct en indirect afhankelijk van de werkgelegenheid in de havens. Dat maakt het tot een van de belangrijkste werkgevers. 20%, dat is natuurlijk toch een belangrijk fundament onder de Zeeuwse economie.
Ja, nou scoorde Zeeland vorig jaar zelfs beter dan de haven van Rotterdam als het gaat om de groei. Kan Zeeland dat beeld vasthouden dit jaar? Dat moeten we even afwachten. Kijk, vorig jaar is een buitengewoon goed jaar geweest. Veel beter dan de jaren daarvoor. Echt een topjaar. Dat begon ook een beetje af te vlakken aan het eind van het jaar. November, december was het toch alweer wat beduidend minder. Maar dat geldt niet alleen hier, dat geldt overal. Nee, goed, en dat heeft zich een beetje doorgezet in het eerste kwartaal van dit jaar, zeg maar. Dus de cijfers vallen nu wat lager uit dan we vorig jaar gewend waren. Maar zitten toch nog iets hoger weer dan het jaar daarvoor. Dus op zich ben ik nog niet pessimistisch. Nee. Zeeland blijft een beetje achter als het gaat om het overslaan van containers. Wat moet er nu gebeuren om die achterstand in te halen? Want er zijn ondernemers, er zitten hierin aan tafel, die zal zeggen, ja, ik heb meer ruimte nodig voor die spullen die ik hierheen haal en die hier vandaan weer vertrekken. Nou ja, dat is natuurlijk al een verhaal wat al 20 jaar boven de markt hangt en waar nog steeds geen uitsluitsel over is. Dat zou toch onder andere de Westerschelde Container Terminal kunnen zijn, nog steeds. Ja. Want dat is een mogelijkheid om toch een redelijk volume aan containers te behandelen. Ja. Alleen, ik zeg altijd, procedures en de besluitvorming die loopt al 20 jaar. Ja, langzaam maar zeker wordt het een beetje ongeloofwaardig natuurlijk. Alleen, ik zie nu gelukkig dat er in de politiek toch nog weer opnieuw aandacht is om te kijken of we dat toch weer geen stappen kunnen gaan zetten. En ook Zeeland Seaports wil in ieder geval de planologische procedure rondom een WCT toch op gaan starten. Ja, nodig. De groei ook op dat gebied voor Zeeland, met name als je kijkt naar containers. Noodzakelijk, Gert. Om de voortplanting te kunnen doen hebben we de containers nodig. Ja, precies. En gaat het dan te langzaam of gaat het altijd te langzaam in de ogen van een ondernemer? Ja, het is zoals Henk dat aankaart al een plan die 20 jaar in de kast ligt. En het is hoog nodig tijd dat we daar iets aan gaan doen. Salco-terrein, ook een idee? Dat terrein aan dat diepvaarwater biedt natuurlijk op dat punt zeker kansen, denk ik. Toch even over het Wiegepolder, want we zagen het ook in het weekoverzicht. De Europese Commissie is heel duidelijk. Die zegt van wij overwegen nu een procedure te starten tegen Nederland, want de situatie van de Westerschelde verslechtert en daar moeten we wat aan doen. Wat moet er gebeuren? Ja, wat moet er gebeuren? Ik kan nog, langzaam maar zeker, het moet niet gekker worden, langzaam maar zeker. Ik bedoel, er moet gewoon een besluit genomen worden. Nou ja, we kijken naar verdragen, die zijn in de eeuwen terug al vastgelegd. Die zijn in 2005 nog eens bevestigd. Of dat een goede bevestiging was, daar laat ik me niet over uit. Op zich zeg ik, een polder is eigenlijk onzin. Ik snap die sentimenten wel binnen Zeeland. En de gevoelens die erbij leven. Een havenpet op. Maar met een havenpet, als dat er inderdaad toe zou leiden, dat het een deel ontpolderen, dat men dan ook gebruik moet maken van gronden die nu gereserveerd zijn voor eventuele natuurcompensatie bij een aanleg van een WCT. Dan zeg ik, dan ontpolder maar en zeg tegen de Belgen dat het absoluut de laatste keer is en dat het met die verdieping ook een keer afgelopen is. Ja, dus het Wiegen alsnog volledig onder water. Ja. Dat is dan de consequentie. Afkomstig uit Noord-Holland iets minder besmet met het sentiment wat zeer goed voorstelbaar is voor mensen die in Zeeland groot zijn geworden. Hoe kijkt dan de ondernemer naar die hele discussie? Ja, dat is inderdaad een Zeeuwse zaak. Het is in mijn optiek een overeenkomst die getekend is en die moet nageleefd worden. Een ondernemer die tekent een overeenkomst voor better and worse. Dus ik zou zeggen, het is niet anders. Liever niet, ik ben ook een natuurfreak. Maar als je afspreekt om het te doen, moet je het ook doen. Dan is het de Open Havendag. Diverse bedrijven openen de deuren, waaronder de firma Kloosterboer. Waar moeten we nou ons morgen echt op richten? Wat is een hoogtepunt wat u betreft in die programmering? Nou ja, ik denk dat het hele programma eigenlijk een hoogtepunt is. Er zitten allerlei elementen in. Ja, maar goed, dat hangt er vanaf met welk doel je dan naartoe komt. Er komen mensen naartoe die zoeken werk of ander werk. Ja, daar zijn aparte elementen voor. Er zijn mensen die willen een dagje uit, die willen de haven beleven. Ja, die kunnen rondvaarten maken, die kunnen zelfs vluchten maken, maar daar moeten ze wel extra voor betalen. Er zijn allerlei dingen, demonstraties van de douane met snuffelhonden. Ja, je kunt het zo gek niet bedenken. Of, dit is gewoon een pakket en dan moet iedereen, voor iedereen zitten de krenten in, denk ik. Dus ik denk dat iedereen daar wat kan vinden van zijn gading. En ik ben er ook, dus komt allen. Dat is het doorslaggevend argument om definitief te komen, dames en heren. Henk de Haas is ook aanwezig op de Open Havendag. Dank voor uw komst naar het Scheldetheater en u zult een drukke dag hebben morgen. Dus heel veel succes tijdens die Open Havendag in Vlissingen. Ja, we hebben iedere vrijdag een muzikaal optreden en dat presenteren we vanuit het podium hier in de grote zaal van het Scheldetheater. En vandaag is dat een bijzonder
bijzonder leuke band. Ze gaan hun nieuwe single spelen, Wrong Place, Wrong Time, waarmee ze op de 21ste plek stonden van de Zeeuwse top 40. Graag uw aandacht voor Tuxedo Bandido. Prachtige band Tuxedo Bandido en nu op 21 in de Zeeuwse top 40, maar volgens mij moet dat hoger volgend jaar. Maar we hebben nog een heel jaar om heel veel muziek te laten horen. Zijn er overigens bands, muzikanten, singers, songwriters die interesse hebben om ook op te treden in ons programma Zeeuwse Zaken? Laat dat ons vooral weten. Inmiddels is bij ons aangeschoven Joop de Koeijer, promotor van Brood, zeg ik maar eventjes, want geeft medeleiding aan de corporatie die verantwoordelijk is voor de productie van de Zeeuwse Vlegel, een bijzonder streekproduct. Nou, daar gaan we straks uitgebreid over praten. Graag. Maar ik wil toch eerst vooral weer naar die haven terug. Heeft u eigenlijk iets met de haven? Ik kom van Brouwershaven. Dus ik fietste elke dag langs de haven van Brouwershaven naar school. Maar daar houdt het mee op, hoor ik. En dan heb je eb en vloed, dus ja, er was altijd wat. Maar met de zee verder en met haven zoals jullie nu bespreken over Vlissingen, nee. Jack Kloosterboer, Verbrugge is gegroeid en blijft groeien. Jullie groeien en willen blijven groeien. En gisteren in de nieuwsuitzending op Omroep Zeeland vertelde je zelf onder meer van ja, wij zijn bezig met het realiseren van een nieuwe fabriek om al die sappen die bij ons binnenkomen ook zelf te kunnen verpakken. En uiteindelijk weer op die manier verder te exporteren. Het lijkt een beetje tegen de stroom in groeien in deze tijd. Ja, niet groeien is achteruit gaan, dus wij blijven groeien, ook in de Zeeuwse haven. En met een aantal klanten kijken we dan weer naar nieuwe mogelijkheden en nieuwe ideeën. En een daarvan heb ik inderdaad gisteren in het nieuws gezegd, dat we bezig zijn met het bouwen van een fabriek. Met een aantal van onze klanten. Om de sappen die we nu vervoeren en elders afvullen, dat in de Vlissische haven te laten doen. Ja, laten we het zelf doen. Dan zitten we ook aan het stuur, ja. Precies. Het nieuws toch wel een beetje deze week, want we hebben ook gevraagd om met ons te kijken naar de stand van de Zeeuwse economie, is dat je overal de focus ziet op het werven van personeel en het interesseren van hele jonge mensen voor met name ook het werk in die haven of in de techniek. Er verschijnen glossies, er zijn projecten op basisscholen en morgen zo'n open havendag is ook een goed voorbeeld van hoe kun je nou duidelijk maken dat het werk niet meer vies is, maar dat er ook heel veel koppie bij nodig is. Is dat logisch dat dit gebeurt? Ja, het werk is nooit vies geweest overigens. Dat wordt misschien wel eens verondersteld. Het is zwaar. Het was voor de stoere mannen met de tattoos op de armen. En vandaag de dag is het toch een beetje high-tech. Daar lopen mensen met scanners in de rond en met heftrucks van €80.000 per stuk. Rietstekkers, kranen van veel geld. Het is high-tech werk. Alhoewel het nog wel allemaal door mannen wordt gedaan. En ja, je moet minimaal 18 jaar zijn om in de haven te kunnen en te mogen werken. En ik heb gisteren nog even gevraagd, de vrouwen, het zijn er maar 3 die echt in de haven werken. Ja. Uiteraard op kantoor hebben we er tientallen, maar echt havenwerk is nog steeds mannenwerk. Ja, en hoe verander je dat nou? Want dat heeft ook volgens mij te maken met het zelfbeeld van ook mensen in Zeeland. Jongeren trekken weg, is het beeld. Je vergrijst, je krimpt, terwijl er heel veel potentie is. Ja, het is een kwestie van werkgelegenheid creëren in mijn optiek. Waarom trekken ze weg? Is het een rotprovincie? Is het hier geen mooi weer? Nee, is het een imagoprobleem? Er is geen werk.
Ja. Gaat een glossy uiteindelijk het resultaat opleveren? Gaat een bezoek van 800 basisscholieren aan diverse bedrijven een resultaat opleveren? Of is dat een onderdeeltje van het geheel? Uiteindelijk is het een onderdeeltje. Het is een imagoprobleem van wat gebeurt er achter die dijk daar in Vlissingen-Oost. Wat voor soort bedrijven zit daar? Wat doen ze? Wat hebben ze mij te bieden? En als je daar nooit komt, dan weet je ook niet wat ze te bieden hebben. Nee. Je kunt dat heel moeilijk van een websiteje of een fotootje. Dus een keertje kijken. Ja, dan weet je wat er gebeurt. En dan zie je dat een haven niet meer vandaag de dag zakken suiker sjouwen is. Maar met een barcode scanner in de rond te lopen om te kijken of het fruit uit Zuid-Amerika komt. Ja. Of met een potje sapjes lopen om te kijken hoe de microbiologie zich daarin ontwikkelt. Ja. U bent mede verantwoordelijk voor de Zeeuwse Vlegel. Gaat het goed eigenlijk met het brood? Met brood gaat prima. Met brood is het gelukkig altijd prima gegaan. We hebben met de belangstelling voor het brood wel een beetje ups en downs gekend. Maar gelukkig kunnen we weer flink wat positieve berichten noteren de afgelopen tijd. Nou, we gaan zo uitgebreid verder praten over die Zeeuwse Vlegel. Maar wij stuurden eerst afgelopen week onze Eva in de richting van het platteland. Want bij het verhaal van brood hoort natuurlijk een reportage. Je neemt een boer, een molenaar en een bakker. En je kan je eigen brood bakken. Dat is het verhaal van de Zeeuwse Vlegel. Eva begint bij de boer, want het verhaal van dit brood is ooit begonnen met een aantal jonge boeren en boerinnen die een eigen streekproduct wilden maken. Ik zal even de aard proberen te laten zien. Oh ja, hele kleine mini kooltjes. De babykorrels. De babykorrels. Ondertussen wordt er door de boer hard gewerkt en het is niet het meest frisse klusje. Wat is er zo bijzonder aan Zeeuwse Vlegel? Het is duurzaam en milieuvriendelijk geteeld. En wat is dat milieuvriendelijk geteeld? Dus wij kunnen dus niet spuiten met chemische middelen. En wij bemesten met organische drijfmest. En organische drijfmest, ik ben er niet zo heel erg in thuis. Wat is dat? Dat is dus gewoon varkenspoep. Varkenspoep? Varkenspoep. Dus eigenlijk heb je alleen varkenspoep nodig en verder helemaal niks? In principe niet, nee. Nee, klopt. Dat is lekker boeren voor jou. Heel gemakkelijk. Want normaal worden bij de teelt van tarwe chemische middelen ingezet. Dat is nu niet het geval en dat maakt de tarwe kwetsbaarder. Risicovolle business, maar als compensatie krijgen de boeren wel een betere prijs voor hun duurzame tarwe. Die van de boer richting de molenaar gaat. Hallo. Goedemiddag. Ik ben Eva. Ik ben Teun van der Kok. Het graan komt binnen, wordt gereinigd, wordt gemelangeerd, voorgekneusd en dan komt het hier binnen. Komt het hierin, deze trechter. Zeeuwse Vlegel onderscheidt zich met name denk ik door het milieuvriendelijke en ook de smaak, omdat het op molenstenen gemalen is. In meelfabrieken gebeurt dat op 8 verschillende maalmachines. Hier is 1 proces, blijven smaakstoffen behouden. Maar dat ruikt een beetje, Dit ruikt echt heel granig, zeg maar. Ja. En des te sterkere granige geur komt ook weer tot uitdrukking, zeg maar, in je brood. Als de molenaar zijn werk heeft gedaan, is het aan de bakker om het laatste niet onbelangrijke deel voor zijn rekening te nemen. Het bakken van het brood, met puur natuurmeel. Ik denk een beetje zo, zoiets als dit. Het beste is een beetje plat drukken en even een klein beetje opspannen. Het gaat erom dat je wat spanning in dat deeg brengt. Spanning in het deeg. Spanning in het deeg. Er zit in ieder geval heel veel spanning in mijn schouders, kan ik je vertellen. Het brood heeft het keurmerk erkend streekproduct en wordt goed verkocht. Wij verkopen zo'n 30 Zeeuwse Vlegels op een dag. Oké. Ja. Is dat veel ten opzichte van je andere brood? Nee, het gewone brood is veel meer. Zeg maar, dit is ongeveer 10% van de hoeveelheid die we per dag bakken. Door het in een kleiner bakblik te bakken, wordt het brood voller van smaak. De Zeeuwse Vlegel is nu klaar, hè? Ja, we gaan hem er nu uithalen. Oh, heerlijke geur. Dit is hem. De originele Geweldig. Zeeuwse Vlegel. Geweldig. Nou ja, eigenlijk van een klein plantje met heel veel varkenspoep naar een heerlijk geurend mooi brood. Ja, ze heeft eigenlijk de leukste baan van ons allemaal. Mag iedere week lekker op reportage, nu in dit geval brood bakken. Heerlijk. Opvallend is dat de boer zegt, wij krijgen
een hele goede prijs voor onze tarwe. 30 cent ten opzichte van de 18 cent die je krijgt voor de niet duurzaam geteelde tarwe. Ja. Is dat ook het grote voordeel van dit hele traject, dat je zelf aan het stuur zit? Ja, dat is wat er vanaf het begin het boeiendste aan was. Ja, hè, de boeren, de molenaars, de bakkers, samenwerken, zelf bepalen. Ja, en wat het nog boeiender maakte voor mezelf als boer. Ik ben gewoon als gewone boer opgegroeid, zal ik maar zeggen. En toen ik eerst van het idee hoorde, namelijk geen kunstmest gebruiken en geen gewasbeschermingsmiddelen gebruiken, en dan toch goede baktarwe leveren, ik dacht, ja, maar dat kan helemaal niet. Nee. Want vooral niet, omdat je voor goede baktarwe moet je, het wordt even technisch, heb je een hoog eiwitgehalte nodig. Ja. Eiwit krijg je alleen in de korrel als de plant voldoende stikstof heeft. En stikstof voeg je in de gangbare landbouw toe in de vorm van kunstmest. Ja. En dat is op zichzelf niet zo'n milieuonvriendelijke techniek. Maar voor de productie van stikstof is heel veel energie nodig. Ja. Dus als je dat vervangt door mest die er toch al is, bespaar je energie. Want je hebt die stikstof niet meer kunstmatig te maken. Dus wat ik dacht van dat kan eigenlijk helemaal niet, blijkt juist heel goed uit te pakken. Dat hadden we van tevoren niet kunnen bedenken. Dat hebben we ondervonden, zeg maar. Ja. En dat was een soort Eureka-moment. Van nou verrek, nou hebben we iets gevonden. Je kan zonder kunstmest toch Europese topkwaliteit baktarwe telen. Maar er was in de gangbare landbouw ook gewoon weerstand in het begin. Wij zaten aan tafel met de Milieufederatie. En dat was toch een soort heulen met de vijand. Ja. Ik denk dat het mee te maken heeft met hoe de landbouw in de loop van de tijd veranderd is. De bedoeling van onze ouders, mijn vader bijvoorbeeld, die na de Tweede Wereldoorlog, het land moet opgebouwd worden. En de landbouw moet meer en goedkoper gaan produceren. Ja. En wij gingen geen kunstmest gebruiken, wij gingen ineens geen gewasbeschermingsmiddel meer gebruiken. Dus jullie gingen minder van meer produceren. Precies. Ja. En er leefde een beetje het wantrouwen, ja, als jullie dat nou lukt, dan gaan ze het straks misschien voor iedereen verplicht stellen. Ja, dus, een cultuuromslag eigenlijk in het denken van de traditionele boer. Ja. Ja. Wat heeft u met streekproducten? Ja. Ik woon in het buitengebied. Hij heeft niks met de haven, dus je mag gewoon zeggen dat je er niks mee hebt. Jawel. Nee, de appelaren wil bij ons straks proberen af te vullen. De appelsap. Direct maar eventjes daarmee in huis te vallen. Ja. Dus het zou een toekomstige klant kunnen zijn. Ja. Ja. Ik heb zelf het gevoel dat er eigenlijk te weinig gebruik wordt gemaakt van de gemeenschappelijke kwaliteit van al die streekproducten. Als je kijkt naar wat Zeeland te bieden heeft, je noemt de appelaren, jullie zelf, kijk naar de bolus, kijk naar de babbelaar. Dan lijkt het alsof iedereen het eigen wiel aan het uitvinden is. Toch is dat, Gert. Binnen Foodpoort Zeeland, wat nu opgericht is, onlangs, waar jullie ook waar we ook deel aan maken, maar die hebben wel in het vaandel staan om al die Zeeuwse producten te bundelen en te kijken waar je de innovativiteit, de krachtenbundeling op transport, op logistiek, maar ook op onderzoek, op scholing en educatief er wat mee kan doen. Ja, want daar is nog heel veel winst te halen, zeg je dan eigenlijk? Daar is winst te halen. Ja. Deelt u die mening? Is daar veel winst te halen? Vast, ja. Ik zit als het ware wat aan de andere kant. Hè. Ik ben gewoon boer en dat type organisatiewerk, dat vindt inderdaad in dat voetbal plaats. En dat lijkt me prima, ja. Dat kan ons helpen op de duur. Nou goed, heel veel succes met de Zeeuwse Vlegel. En dank sowieso voor uw komst. Maar blijf nog heel even zitten, want wij hebben de mensen op straat gevraagd. Wat vinden jullie nou eigenlijk lekker om op brood te doen? Wat eet u het allerliefst op brood? Hagelslag. Hagelslag? Ja. Ham. Ik heb het liefst een lekker gebakken eitje met kaas en dan lekker verse beenham erop. Ideaal. Dat zijn eigenlijk 3 dingen in één keer. Ja. Ja, je zou het aan mij niet zeggen, maar ja, een goede haan is niet vet, hè. Ik heb altijd geleerd dat hagelslag heel erg slecht is voor de tanden. Ja. Heeft u er ook last van? Nee hoor. Waarom niet? Dat ik een prothese heb. Ham. Ja. Dat is het enige wat je lust. Ja. Heb jij ooit wel eens gedacht om je suikerspinnen op je boterham te doen? En dat 's ochtends te nemen? Nee. Waarom niet? Weet ik niet. Zou je dat willen? Ja. Dus dan ga jij naar school met een brooddoos en dan eet jij? Ham. En dan sta je 's ochtends op en dan eet jij? Ham. Als je nou deze mee naar huis neemt en je laat hem tot morgenochtend liggen, dan kun je morgenochtend een boterham nemen met suikerspin. Ja. Wil je dat afspreken? Geef hem dan maar aan mama, de suikerspin, dan zal mama hem voor je vasthouden.
Oké, nou, tot morgen dan, ja? En hij deed het nog ook, ongelooflijk. Ja, toch even, het leuke van dit programma is dat je soms vragen stelt aan mensen die ze niet verwachten. Alhoewel, jullie voelen hem denk ik aankomen. Wat doet u op het brood? Het allerliefst? Ik ontbijt s'ochtends niet. Nee? Echt niet? Is niet goed, hè? Maar dat gebakken eitje met dat beenham, dat spreekt me zeer aan. Ja, en die haan, dat deel je zeker ook? Nee, ik kijk even niet naar beneden. Nee, heel goed. Wat doet u het allerliefst op het brood of eet u het puur? In deze tijd van het jaar moet ik aan aardbeien denken. Er zijn heerlijke Zeeuwse aardbeien. Mensen telen dat in een kas. Volop zon. Het is echt een fantastische smaak. En doe ik er wel stiekem een beetje suiker over, dan is het nog lekkerder. Nou, klinkt... Een vlegelboterham met Zeeuwse aardbeien. Dat is in deze tijd van het jaar het lekkerste wat er is. Klinkt helemaal goed, ik krijg er honger van. Ik wil gaan afsluiten hier. Dank voor jullie komst naar het Scheldetheater in Terneuzen. Dit was Zeeuwse Zaken voor deze week. Een heel goed weekend en tot volgende week.